In de studio is te gast Bart Bakker. En die is van het ombudsteam van SIN. Als ik dat even introduceer, maar het onderwerp bij wij het oer. Vragen ons, wat moet ik mij deze brief en wat zit je nou eens correct in? Brieven van de oerhiet, die kunnen best ingewikkeld wezen. En daarom is de politieke partij SIN sociaal in Noord-Eerst-Friesland met een speciaal ombudsteam begonnen om mensen met zulke brieven te helpen. En dat is 3 maanden ontwerkt dat team. Een van de initiatiefnemers, dat ben jou, Bart Bakker. Ja. Goedemiddag. Goedemiddag, ja. Hoe zag jou, waarom op die eerste 3 maanden? Nou, ik vond dat goed lopen, want we hebben gemiddeld 2 contacten per maand gehad. En je weet van tevoren natuurlijk niet hoeveel contacten je krijgt, maar geeft wel wat voldoening, want dan zit je er niet voor niets, zou ik maar zeggen. En we hebben mensen ook kunnen helpen. Dus ja. En is dat nou net eens een taak van de gemeente om zulks te doen? Ja, kijk, de gemeente moet natuurlijk, en alle overheden moeten natuurlijk brieven schrijven die mensen begrijpen. Maar sommige mensen zijn laagverstandelijk beperkt of zijn digibet en die weten niet hoe ze daarmee om moeten gaan. En wij vonden als politieke partij dat we niet alleen maar in de raad actief moeten zijn, maar ook dicht bij mensen staan. En vandaar dat het initiatief is gekomen om dat te doen. Samen met Ingrid Blekman overigens doe ik dat, dus met z'n tweeën. En ja, het is heel laagdrempelig, want ze hoeven alleen maar te bellen of te mailen of te appen of een voicemail in te spreken. En ik bel terug of zij belt terug. En we horen wat het probleem is en gaan helpen. En vaak is dat heel eenvoudig. Ik noem het een beetje de wegenwacht. Zo van, je staat met pech langs de kant. Je belt de wegenwacht helpt je op weg. En die gaat niet de jaarlijkse kilometerbeurt doen of het grote onderhoud. Nee, die helpt je op weg. En dat is wat we doen. En dat hebben we in 8 gevallen kunnen doen. Dus dat is mooi. Ja. Maar wat voor soort vragen gaat het dan om? Heel verschillend. Ik heb een vraag gekregen over een mevrouw die niet zo lang in Nederland was. Niet volledig AOW had opgebouwd, maar ook een pensioen had. En hoe daarmee om te gaan en waar ze terecht konden voor meer informatie. Ik heb een vraag gehad van een moeder die wat ongerust was over een dochter die wat verstandelijk beperkt was. En verkering kreeg met een asielzoeker. En die asielzoeker wilde met haar trouwen. En die moeder maakte zich daar zorgen over. Nou, een heel ander soort vragen natuurlijk. Ik heb een vraag gehad van iemand die zei, ik wil een aanvraag doen, want ik heb allerlei energiemaatregelen genomen in huis. En nu moet ik via een website bij de Rijksoverheid zo'n aanvraag invullen en bijlagen erbij doen. En die heb ik kunnen helpen. Ja, en je zegt van, we helpen ze dan een beetje op wij. Ja. Dus dan gooi je letterlijk bij naast de mensen zitten om te helpen met het invullen van formulieren. Ja. En ik heb iemand gehad die wilde een aanvraag doen om een logiesverblijf te starten. En dan moet je een vergunning aanvragen bij de gemeente, bij deze gemeente. En die hebben kunnen helpen. Dus ja, dat zijn allemaal dingen die ik leuk vind om te doen. En mensen zitten met de handen in het haar. En heel eenvoudig kan je ze helpen. Dus het is echt een kwestie van bellen. Ik heb 1 telefoontje gehad, een voicemail, waarbij die mevrouw wel haar naam zei, maar niet haar telefoonnummer. En heel vervelend, die heb ik dus niet terug kunnen bellen. En zij heeft ook niet meer teruggebeld. Dus dat is dan jammer. Dus als je belt en je spreekt in, zeg even je telefoonnummer erbij, want dan bel ik terug. Ja, want wij kennen mensen hen bellen. Hoe komen ze bij jou terug? Ja, nou, we hebben een apart 06-nummer, als ik het even mag noemen. Zeker. 06 27 47 66 09. Daar kan je op bellen, daar kan je een voicemail op inspreken. Daar kan je op whatsappen. En er is een e-mail, sinformatie@sin.frl. En je vindt eigenlijk al die informatie ook op de website van Sociaal in Noordoost-Friesland. Er is een aparte pagina en daar vind je ook alles terug. Dus, en het is fijn dat we hier nu weer zijn om weer aandacht te besteden. Want wat ik merkte is dat het aantal aanvragen wat terugliep. En misschien is dat een goed teken. Aan de andere kant denk ik, als mensen ons niet weten te bereiken, dan is dat ook jammer. Dus heel fijn dat er nu aandacht aan besteed wordt. Ja, op een website staat ik nog een artikel waar het telefoonnummer en het e-mailadres in staat. Ja. Maar kan elke niet nou contact met je opnemen die in Noord-Eerst-Friesland bent? Ja, klopt. Je hoeft geen lid van onze partij te zijn. Je mag zelfs lid van een andere partij zijn. Dat maakt ons allemaal niet uit. Wij willen mensen gewoon helpen die in deze gemeente wonen. En dat gaat om zaken rond gemeente, provincie, wetterskip, maar ook UWV, Belastingdienst. Maakt niet uit. Wij duiken overal in en proberen mensen te helpen. Ja. Dus,
Dat klinkt goed. We halen er al aan hoe je mensen dus bereiken kennen, hoe je ze helpen. En als je, zeg je ook dat mensen toch wat dat er een beetje een drompel is, want helpvreeg is altijd lastig. Ja, klopt. Ja hoor, ja. En vandaar dat we het zo laagdrempelig mogelijk maken. Dus echt bellen en je hoeft geen verhaal op de voicemail in te spreken of alles in te typen op de WhatsApp of in de e-mail. Als ik maar weet wie ik terug kan bellen of wie ik aan de lijn heb, en dan komt het gesprek wel op gang telefonisch. Ja. En ik versta goed Fries, ik spreek het niet, dus ook dat is geen drempel. Nee. Dus gewoon bellen, wat inspreken, telefoonnummer achterlaten of je e-mailadres dat je een mailtje sturen. Ja hoor. Ja. En dan nemen jou contact op. Ja, zeker. En dan komen jou om te helpen. Ja. Die allerhande vragen, die mij brieven. En of telefonisch, of ik kom langs als dat nodig is. Geen enkel probleem. Ik ben gepensioneerd, ik heb tijd, ik heb de kennis. En ik vind het leuk om te doen. Dus, ja. Nou, hartstikke duidelijk verhaal. Ja. Dank dat je daar even nog wat meer over vertellen woorden. Je bij u in de Weekend Nieuwsshow. Bart Bakker van het Ombudsteam en informatiepunt van SIN. Heel soort succes met jouw werk. Dank u wel. Voor de aandacht ook.